Zo, ik zit hier met Rootback, die heeft net opgetreden. Wat vonden jullie ervan? Ja, superleuk. Meestal als het zo in het begin van een festival is, is het vaak wat afwachtend qua publiek. Maar ze waren heel fijn opgewarmd al door Gigi en de Cruisers. Met mooie akoestische ingetogen blues. En wij gaven er flink gas op en dat werkt ook goed. Ja, dus heel tevreden eigenlijk. Ja, en jullie zijn wat meerdere genres door elkaar. Noem er eens een paar. Ja, wij zeggen zelf altijd Delta Blues Grooves, New Orleans Grooves, met rauw, vooral rauw eigenlijk. Waar haal je je inspiratie van aan? Ja, eigenlijk van oude muziek, van zwarte blues, gospel, rhythm and blues uit de 50's en soms ook wel dingen uit de 30e jaren, die oude akoestische blues. We willen het niet zo precies mogelijk naspelen, maar gewoon het allemaal in de pot gooien en ons eigen ding ermee doen. En hier en daar komt er wat rock om de hoek ook, wat Jimi Hendrix invloeden. Dus van alles wat eigenlijk. Beetje oud en nieuw met elkaar mixen. Ja. Rootback style noemen we het maar. Gumbo soup, rootback style. Want die naam Rootback, is die ontstaan door de verschillende genres die jullie hebben? Ik ben begonnen deze band een jaar of 8 geleden met 2 andere mensen. Met een andere drummer en bassist. De drummer kwam met het woord rootback en die had het opgezocht in de encyclopedie. Dat is een zakje waar oude bluesmannen vroeger allerlei charms in bewaarden. Een konijnenpootje en een voodoo-achtige geluksdingen. Dat is het eigenlijk, ja, geluksamuletten. Ik had mijn Mojo Working van Muddy Waters, een bekend nummer. Mojo is dan ook weer, daar komen allemaal van die dingen in voor. Van die, ja, het is of je het bijgeloof wil noemen of volksgeloof wat je wil, maar daar komt het vandaan. Hey, en jullie zijn zelf best wel een mengelmoes van een band. Hey, Richard zei net dat jullie er later bij zijn gekomen. Hoe hebben jullie elkaar ontmoet? Wij kenden elkaar eigenlijk vanuit een andere band. Didi Priest, een Amerikaanse zangeres. En toen hebben we elkaar leren kennen eigenlijk. Ik ken jullie al, hoe lang kennen we elkaar? 20 jaar onderhand? Ja, vanaf 1995 of zo, zoiets. Dus ja, dat is een klein wereldje. Ik kende Richard ook inderdaad. Ook van de Shiny Twins onder andere. En goed, het zal fijn muziek maken met z'n allen, dus dan is het snel, komt het snel bij elkaar. Deze gaat over een heel lief meisje. En dan zeg je van, honey, that's what you do to me. Ze was ook lief, maar als je naar de tekst uit luistert, is het een ontzettend bitch. Around the way you wreck
jullie nog heel even naar de andere bands kijken of moeten jullie ver naar de andere dik? Vanavond geen optreden, wel vrouw en kinderen thuis, maar ik blijf zeker nog even hangen. Ik weet niet of ik helemaal tot het eind blijf, maar ik blijf zeker nog even hangen. Ja. Nou, heel erg bedankt dat jullie zijn gekomen. Veel plezier nog vanavond. Dankjewel. Bedankt voor de uitnodiging.